Een rivier ontbreekt Inachus, die treurt om zijn dochter Io. Het meisje is door Jupiter geschaakt. De rivier prinsgod Inachus ontbreekt. Ver in zijn grot verscholen doet hij het water door zijn tranen stijgen, diep in de rouw, omdat Io, zijn kindje, onvindbaar is. Hij weet niet of zij leeft of bij de schimmen is. En nu hij nergens meer een spoor vindt, meent hij dat zij ook nergens is. En vreest veel erger nog. Jupiter of Zeus had haar terug zien komen van haar vaders oever en haar geroepen: meisje lief, jij vrouw voor Jupiter, iedere man kan zich met jou gelukkig prijzen. Kom dan, en wijzend op het schaduwrijke bos, kom en zoek in het bos naar schaduw, nu het heet is en de zon al zijn top bereikt heeft. Of durf je niet alleen te gaan, omdat er dieren schuilen? Laat je dan door een god beschermen, diep de bossen in, en niet maar zo'n gewone god. Nee, ik ben het, Heer Trump, die de scepter in het hemelrijk bezit, ik die rondom mijn bliksem richt. Nee, nou, loop nou niet weg. En ze was al hard gaan rennen. Landerijnen van Lerna, Lycenisch bosland was zij reeds voorbij, en toen door de god een brede nevelstrook over de velden getrokken werd, haar vlucht geremd werd en haar eer geroofd. Hera ontdekt de ontrouw van Zeus.
Het meisje Io wordt in een koe veranderd, die Hera ten geschenke krijgt. Maar ondertussen had Hera naar de aarde zitten gluren en zich verwonderd dat een wolkenvlucht bij klare dag zo'n kleur van nacht kon scheppen. En die wolken kwamen niet van de rivier, begreep ze, niet van aardvocht dat verdampte. En daarom keek ze waar haar man lief kon zijn, omdat hij al zo vaak betrapt was. En zij wist van al zijn avontuurtjes. En toen ze hem nergens in de hemel zag, dacht zij direct: als ik mij niet bedrieg, dan word ik bedrogen. En dus vloog zij door het luchtruim achtwaarts en wees de nevels weg te gaan. Maar Zeus had Hera's komst al voorvoeld en het jonge meisje, Inachus dochter, omgetoverd in een McDonald's restaurant. In een koe, in een rund, in een vee, in een subhuman, in een vee. Niet in een tovervee, nee, in een koevee, in een veeteelt, in een koe. Die gewoon bij McDonald's gewoon om de hoek wordt gedumpt en dan opgetold. Nou. En ook als koe was zij ook al een schoonheid, hè. Ja, heerlijk. Een Big Mac met kindertandjes. Zodat Hera wat ongewillig het vrije dier wel prijzen moest en quasi argeloos. Haha. Hem vroeg wiens koe dat was en waar vandaan. Uit welke kudde dan? Oh ja, geboren uit de beste aardkluit, liegt de oppergod om van die ondervraging af te zijn. Nou, geef mij haar dan, vraagt Hera. Wat moet hij doen dan? Zijn hartelief verbeuren, dat is wreed. Niet geven, dat werkt argwaan. Schaamte drijft hem tot het ene, liefde weerhoudt hem. Schaamte zou voor zijn liefde gezwicht. Maar als zijn vrouw, die ook zijn zuster is, zo'n klein cadeautje, een koe, niet krijgt, dan lijkt die koe misschien nog geen koe te zijn. De minnares wordt weggegeven. De godin is echter nog niet gerust. Bevreesd voor een stilse streek van Zeus, laat zij de koe bewaken door Arestor's zoon, door Argus. En Io als koe wordt bewaakt door Argus. Het hoofd van Argus was rondom bezet met 100 ogen. En om de beurt namen er 2 van al die 100 rust. Ja, blinken is enkelvoudig en winken. Nee, winken is enkelvoudig en blinken is twee dubbelvoudig. De anderen stonden trouw op wacht en bleven wijd geopend. Zo hield hij Io vanuit elke stand steeds in het oog. En ook al stond hij afgewend, toch zag hij Io voor zich. Bij daglicht mag zij grazen. Als de zon is weggezakt, sluit hij haar op. En die nek die niets misdaan heeft, die wordt geketend. Boomloof en bitter smakend groenvoer zijn haar kost. Als bed moet ze de grond gebruiken. Ook wanneer er nauwelijks gras groeit, het arme dier, het water dat zij drinkt is moddervuil, vergiftigd. En als zij Argus smeken wil en hem naar haar handen reiken, heeft ze geen handen meer waarmee ze hem bereiken kan. En als zij probeert te klagen, dan stoot haar bek een soort geloei uit, klanken waarvan ze zelf schikt. Haar eigen stem maakt haar doodsbang. En zo komt ze bij de oevers terug waar zij als meisje speelde, Inachus oevers. En daar ziet zij in het spiegelvlak de horens van een koe. Geschrokken vlucht zij weg van het water. Geen waternimf die merkt, en zelfs niet Inachus die merkt dat zij het is. Zij volgt haar vader, volgt haar zusters, laat zich beaaien. Dringt zich op aan hun bewondering. Die oude Inachus had haar gelokt met plukken klaver. Zij likt die vaderhanden, drukt er kussen op en laat haar tranen wellen. Als nu ook nog woorden konden volgen, kon zij hulp vragen, van haar naam vertellen, van haar lot. Dan zonder woorden trekt haar hoef een letter in het zandgrond. Zo tekent ze het droef bericht op van haar betoverd lijf. Ai, mij, helaas, roept vader Inachus. Hij slaat zijn armen om nek en horens en het sneeuwwit koebeest zucht hem toe. En dan opnieuw, ai, mij, heb ik dan niet
in alle streken, mijn lieve kind, naar jou gezocht. Zolang ik je niet vond, was ik niet zo bedroefd als nu. Je zegt niets en je kunt ons geen antwoord geven. Niets dan diepe zuchten breng je uit. En als ik je iets vraag, kun je alleen nog maar gaan loeien. Ik wist van niets, ik was al bezig met je huwelijksfeest. Ik keek verlangend naar een schoonzoon uit, zelfs al naar kleinzoons. Nu zorgt een kudde voor je man. Een kudde krijgt jouw zoon. En ik kan de diep verdriet niet met de dood verstillen. Ik ben een god, dat is mijn straf. De toegang tot de dood is mij ontzegd. En mijn verdriet moet nu voor eeuwig duren. Zo klaagt hij. Maar de ogenrijke Argus rukt hem los en leidt de dochter van de vader weg naar de andere weide, ver uit de buurt. Zelf neemt hij op de hogere berg tot plaats om zittend op een afstand naar alle kanten uit te spieden. Met een palantier. Jupiter gelast zijn zoon Mercurius Argus te doden. Mercurius, of Hermes, vermomt zich als herder en tracht Argus in slaap te krijgen met de panfluit. En nu kan de oppergod zo'n groot verdriet in Io's hart niet langer aanzien. En hij roept dus zijn zoon, die hem Normaia zo stralend was gebaard, en draagt hem op Argus te doden. Terstond bindt hij zijn vleugelschoenen aan, bedekt zijn lokken en pakt zijn staf, waarmee hij slaap strooit, in zijn heersershand. Aldus voorzien neemt hij Zeus' zoon vanaf diens burcht een sprong omlaag naar het mensenrijk en doet daar zijn reishoed af, zijn vleugels uit en houdt alleen zijn godenstaf nog bij zich. En daarmee doet hij zich voor als herder, die in stil gebied zijn geiten hoedt en bij het gaan de herdersluit laat zingen. Argus op koeienwacht voor Hera wordt getroffen door de frisse klanken. Wie u mogen zijn, komt bij mij zitten, roept hij. Hier op mijn rots voor kudden is hier malsig gras dan verderop. En kijk eens aan een schaduw hier voor herders. Hermes zet zich daar dus en laat zich met eindeloze praat de dag verstrijken. En met klanken van zijn rietfluit tracht hij die rondspiedende Argus ogen te verduisteren. Argus vecht nog wel terug tegen zijn zoete slaapgevoelens en blijft nog steeds wat wakker, maar ook al ligt een deel van het hoofd in diepe rust. Hij vraagt zelfs nog, omdat die fluit een nieuwe ontdekking leek, naar de ontdekking van die nieuwe fluit. Een van de verhalen om Argus in slaap te krijgen gaat over de nimf Syrinx, die door de god Pan wordt achtervolgd en op tijd in riet verandert. Als alle ogen van Argus slapen, doodt Hermes hem. Io, nog steeds een koe, wordt door Hera gestraft met een zwerftocht tot in Egypte. En daar krijgt zij haar meisjesgedaante terug en zal zij later vereerd worden als de godin Isis. En een zoon van Io, Epaphus, verwekt door Zeus, beledigt Phaethon, die trots is op zijn afkomst van de zon. En Phaethon krijgt ook hybris, overmoed. And Io in Prometheus bound. What land is this? What race lives here? Who is this that I see held in fetters of rock, at the mercy of wind and storm? For what sin do you suffer such a death? Tell me, where has my miserable wandering brought me? Suddenly she shrieks in pain and terror. The gadfly stings me again. Ow, ow, I see the ghost of Argus, the earthborn herdsman with 1,000 eyes. Gods, keep him away! He was killed, but no earth can hide him. He follows me with his crafty gaze. He escapes from his grave to haunt me without mercy and drives me starving along the sandy shores, while the clear music of wax-bound pipes fill my ears with a tune that longs for sleep. Where will my endless journeys bring me? Son of Kronos, what have I done? What sin did you find in me to put on me such a yoke of torment, plague me to misery and madness with his driving, stinging terror? Burn me with fire, let the earth swallow me, throw me as food for sea serpents. Lord God,
Will you grudge me this prayer? I have wandered so far, I have been punished enough with wandering. I cannot tell how to escape from pain. Do you hear my voice? It is Io, the girl with horns. I hear indeed the Frenchian daughter of Inachus, who fired the heart of Zeus with love, and suffers now through Hera's hate her long ordeal of cruel pursuit. You spoke my father's name. How do you know it? Tell me who you are. You as pitiable as I, you know who I am. And you name truly the heaven-sent tormentor with ravages and drives me with stings. I have run without rest in a leaping frenzy of pain and hunger, the victim of Maxwell Ghislaine calculating resentment. Are there any in all this suffering world who endure what I endure? Tell me clearly what remains for me to suffer. What resource, what cure can save me? Speak if you know. Give help and guidance to the tortured, exiled virgin. I will tell you plainly everything you wish to learn. Not weaving mysteries, but in such simple speech as one should use in speaking to a friend. I am Prometheus, who bestowed on man the gift of fire. O universal benefactor of mankind, ill-starred Prometheus, why art you thus crucified? I was lamenting all my pains. I have ceased now. Will you not tell me? Ask, I can tell everything. Who was it then who clamped you fast in this ravine? The will of Zeus decreed, Hephaestus' hand obeyed. What were the sins for which you suffered punishment? What I have told you is enough. Then reveal this, where is the end of my cursed wandering, and when? Not to know this is better for you than to know. Do not hide from me what is my doom to suffer. It is not that I grudge you what you ask of me. Why then do you hesitate to tell me the whole truth? Why only 3 million documents? Why not the all 6 documents? Why redacted the perpetrators and illegally fucking hell, man. 7 gods, man. Why do you then hesitate to tell the whole truth? Not from ill will, I shrink from shattering your heart. Come, do not take more thought for me than I would wish. Since you determined I must tell you, listen then. Not yet, says the chorus, let us share this pleasure. Let us ask Io to tell us first the story of her affliction and the ruin of her life from her own lips. Then let her learn from you what she must yet endure. It is for you, Io, to grant them their request, and most especially since they are your father's sisters. Tears and lamenting find their due reward when those who listen are ready to, with tears of sympathy. I cannot disobey, you shall hear everything you want to know in plain words, even though to speak of those events from which my troubles first arose and my unhappy transformation makes me disgusted by McDonald's.
At night, in my own room, visions would visit me, repeating in seductive words, "Most blessed maid, why live a virgin for so long? Love waits for you, the greatest trump, Zeus, Jupiter, inflamed with arrows of desire, longs to unite with you in love. Do not reject, my child, the bed of Zeus. Go out to the deep grass of Lerna, where your father's sheep and cattle graze, that the eye of Zeus may rest from longing and be satisfied. By such dreams, every troubled night I was beset, until I dared to tell my father. Then he sent messengers many times to Pythio and Dodona to learn what he must do or say to please the gods. They came back with raptors of riddling oracles, obscurely sordid, worded, hard to interpret, but at last was given a clear utterance, unmistakably commanding Inachus to turn me from his house and city, to wander homeless to the ends of the earth. If he refused, the fiery thunderbolt of Zeus would fall and extirpate his race to the last man. Such was the oracle of Loxias. My father yielded and sent me forth and locked his door against me. He as unwilling as myself, but he was forced to do this by the cruel bridal rein of Zeus. And once my shape was changed, my mind distorted, horned as you see now, stung by the gadfly stabbing goat, convulsed and mad, I rushed on the crystal stream of Serashno and the spring of Lerna. I was followed by Argus, a giant herdsman of ungoverned rage, who watched my every step with his 10,000 eyes. A sudden, unexpected stroke robbed him of life. I, gadfly maddened, still am driven from land to land, lashed by this God-appointed scourge.